Nieuwe wijkagenten jeugd. Kunststil Kiwanis Royse Ladies. Het is vandaag 22 februari, dit is het PDMA-journaal. De Voedselbank Limburg-Noord met als hoofdvestiging Venray heeft dringend nieuwe vrijwilligers nodig. Het aantal cliënten groeit fors vanwege de crisis. Daardoor komt de bank handen tekort om de levensmiddelen te ontvangen en te verdelen in pakketten. Die worden gedistribueerd naar de nevenvestigingen in Horst, Gennep en Bergen. De Voedselbank helpt nu bijna 200 gezinnen in deze regio en dat aantal is in 1 jaar tijd met 20% gegroeid. Wie een paar uurtjes per week of per 2 weken beschikbaar is voor dit goede doel, kan zich aanmelden. Sinds kort heeft politie Venray een nieuwe wijkagenten. Zij is aangesteld voor alle problematiek rondom jeugd. Het klinkt wat verwarrend, wijkagent, want terwijl de andere wijkagenten specifiek over een gebied binnen de gemeente gaan, overstijgt het werk van de nieuwe wijkagenten van politie Venray een specifieke omgeving. Kessels is wijkagenten jeugd en houdt zich in alle breedte bezig met jongeren in de gehele gemeente. Dit kan zijn inderdaad in de preventie, de voorlichting, het adviseren. Daarbij hebben we heel veel contact met de netwerkpartners, de verschillende hulpverleningsinstanties. Scholen, gemeentes moet je daaraan denken. En het optreden bij daadwerkelijk problemen op straat. Wat zijn de problemen in Venray rondom jongeren? Bijna hetzelfde als in heel Nederland. Jeugd zal er ook altijd zijn, zal ook blijven. Dat zijn hele kleine dingen. Het kunnen ruzietjes op school zijn, op straat. Overlast van jongeren die op straat hangen, daaraan moet je denken. De wijkagenten heeft eerder bij politie Venlo als jeugdmedewerker gewerkt. Zij heeft dus al veel ervaring met problemen en situaties rondom jongeren. Op dit moment gaat het volgens Kessels goed met de Venrayse jeugd. Grote problemen zoals er de afgelopen jaren zijn geweest, spelen er op dit moment niet. Kessels merkt dat vooral contact een belangrijk speerpunt is binnen haar werk. Met zowel de jeugd op straat, maar ook met buurtbewoners, met netwerkpartners, met scholen. Dus inderdaad om samen te kijken wat we eraan kunnen doen. En vooral ook inderdaad in het contact blijven met jongeren. Want je merkt vaker dat mensen een bepaald beeld hebben van jeugd, ook al staan ze daar alleen, terwijl ze nog niet zelf mee in gesprek zijn geweest. En dat werkt wel verhelderend vaker. Wanneer kunnen mensen uit Venray bij jou terecht? Ze mogen altijd terecht bij mij, maar op het moment dat er problemen zijn of dat ze dingen zien, het hoeft niet alleen problemen te zijn, maar ook als ze dingen signaleren, dat vaker opvalt dat bepaalde jongeren op straat zijn, dat er misschien dingen gebeuren waar ze van denken van dat is misschien wel handig dat de politie dat weet. Dan kunnen ze gewoon het algemene nummer bellen en dan komt het automatisch bij ons terecht. Hans Gielissen is een fervent tegenstander van een nieuwe herindeling in gemeenteland. De burgemeester van Venray ziet niets in alleen gemeenten met meer dan 100.000 inwoners. Minister Plasterk van Binnenlandse Zaken wil van ruim 400 terug naar 300 gemeenten in deze kabinetsperiode. Volgens Plasterk zijn alleen grotere gemeenten in staat de nieuwe taken op het gebied van jeugdzorg, ouderen, dagbesteding, langdurig zieken en jonggehandicapten uit te voeren. Dinsdagavond besprak de gemeenteraad het toekomstplan van Venray. De strategische visie 2020 is na 3 jaar alweer achterhaald. Tijdens de discussie uitte Gielissen kritiek op het plan van Plasterk om tot 100.000 plus gemeenten te komen. Niet alleen inhoudelijk, maar ook praktisch keurt hij de grootschalige herindeling af. Kiwanis Royse Ladies organiseert morgen een kunstsale. Er worden 300 schilderijen verkocht tegen lage prijzen. De opbrengst gaat naar de Panda's, de gehandicapte afdeling van Scouting Venray. De schilderijen die worden aangeboden komen van Art.com. Dit Amerikaanse bedrijf dat is gevestigd in Venray kwam met het idee van een kunstsale. Wij zijn op enig moment benaderd door Art.com, het bedrijf wat de 300 schilderijen beschikbaar stelt. Ze hebben aangegeven, wij zouden graag willen kijken naar een mogelijkheid om wat te doen voor de gemeenschap in Venray. Op die manier zijn we met hun in gesprek gekomen. We hebben gezegd van het lijkt ons het leukst dan om te kijken naar echt een lokaal doel. Zodat ook, dat je ook echt kunt zeggen van we brengen het terug naar het Venrayse. De sale vindt plaats van 10 uur 's ochtends tot 1 uur 's middags op Keizersveld 24 in Venray. Er wordt een grote diversiteit aan kunstwerken aangeboden. Het zal heel divers zijn, voor jong en oud, kleine schilderijen, grote schilderijen, schilderijen voor op slaapkamers,
kantoorinrichting, woonkamer. Kun het zo gek niet bedenken of het zal ertussen zitten. Tot zover dit BLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 12 uur 's middags. Zaterdagavond is een uitzending van het historisch programma Venray van Toen te zien. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht zal het met -5 graden licht vriezen. In de ochtend is het droog, maar er is ook kans op sneeuw. 'S Middags en 's avonds zal het licht sneeuwen en de temperatuur blijft rond het vriespunt. Zondag zal het nog doorsneeuwen met enkele centimeters als gevolg. Het kwik komt met 1 graad net boven nul. Ik wens u nog een fijne avond. Tot ziens.